Mijn kind is als vuilniszak behandeld en bij het grofvuil aan straat neergezet. De emoties zitten heeg bij de ouderen van groep 7 en 8 van CBS De Wegwijzer in Kalmerpomp. Als ouders van groep 7 en 8 hebben we gisteravond te horen gekregen dat wij per direct op zoek moeten naar een andere basisschool voor onze kinderen. En wat is de reden daarvan? Dat zij geen personen meer hebben voor de klas. Er is momenteel ziekte en dus kan er geen onderwijs gegeven worden. Het squalbestuur Alanta kon net op camera reageren, maar joeg telefonisch aan dat er alles aan dien is om een volg leerkracht te vinden. Maar toch het lerarentekort is die op korte termijn net te vinden. Hier terug kennen ze groep 7 en 8 net voorzien van goed onderwijs. Tijdens waar dat onder ouders mij deelt bij een bijeenkomsten. Dat was een heel emotionele bijeenkomst waarin mensen lamgeslagen zijn, boos waren, waar vragen werden gesteld, waar, ja, wat niet eigenlijk, stil vielen. Want er zijn eigenlijk geen woorden voor. Hoe kan dit? Kan dit überhaupt? Kun je als schoolbestuur gewoon zeggen, dit was het, bedankt, daar is het gat van de deur en zoekt u het maar uit, ouders. Atlanta snapt het gevoel van de ouderen en jouwt aan dat het een zwaar besluit wie om te nemen en om mij te delen. Het zou geen gevolgen hebben voor het bestaan van de wegwijzer of voor orenliedse squallen. Al is Ellen er wel benauwd voor. Ik ben bang dat dit betekent dat het einde in zicht is. En daar zijn we ons als ouders bewust van. Het is een kleine school, rond de 35 leerlingen, waar je er nu 8 van afhaalt. Dan komt de ondergrens voor het geven van onderwijs heel snel dichterbij.